Dit is het nieuws van de week. Een journaal van de NOS in makkelijke taal. En ik ben Jeroen Overbeek. In dit journaal gaat het over het nieuwe kabinet. De ministers van het kabinet gingen met de koning op de foto. Verder laten we zien dat mensen bij elkaar kwamen om de slavernij te herdenken. En we vertellen dat een Nederlands liedje heel populair is bij voetbalsupporters. Nederland heeft een nieuw kabinet. In dat kabinet zitten de ministers en staatssecretarissen die het land besturen. Ze gingen langs bij de koning. In zijn paleis beloofden ze hun werk zo goed mogelijk te doen. Majesteit. Goedemorgen, welkom. Het nieuwe kabinet mag pas echt aan het werk nadat het bij de koning is geweest. Die benoemt de mensen officieel tot minister of staatssecretaris. Ze beloven één voor één dat ze hun werk goed en eerlijk zullen doen. En dat ze zich aan de regels van de wet zullen houden. Dat verklaar en beloof ik. Dat verklaar en beloof ik. Dat verklaar en beloof ik. Daarna zijn de ministers samen met de koning op de foto gegaan. Op de trap van het paleis. In het nieuwe kabinet zitten mensen van vier politieke partijen. Dat zijn PVV, de Partij voor de Vrijheid. VVD, de Volkspartij voor Vrijheid en Democratie. NSC, Nieuw Sociaal Contract. BBB, de Boer-Burgerbeweging. Drie van de vier partijen zitten voor het eerst in een kabinet. Voor de meeste ministers en staatssecretarissen is dit werk dan ook nieuw. Dat geldt ook voor de nieuwe minister-president, Dick Schoof. Hij komt niet uit de politiek. Hij hoort ook niet bij een politieke partij. Dat is bijzonder. Het is de eerste keer dat zo iemand de baan krijgt. Meestal komt de minister-president uit de grootste partij in de Tweede Kamer. Maar de partijen die samenwerken werden het hierover niet eens. Daarom is gekozen voor een minister-president die niet uit de politiek komt. Dat is dus Dick Schoof. Hij werkte jarenlang op een ministerie. Daar hield hij zich onder andere bezig met veiligheid. Hij werkte in die baan al wel veel samen met politici. Dick Schoof neemt de plaats in van Mark Rutte. Die was 14 jaar minister-president van Nederland. In een toespraak op tv bedankte hij de inwoners van Nederland. Ik vond het een eer om jullie minister-president te mogen zijn. En ik heb het met ongelooflijk veel plezier gedaan. Dank, dank, dank. Mark Rutte heeft even vakantie, maar het nieuwe kabinet moet aan het werk. De komende tijd bespreken ze hun plannen voor Nederland en hoe ze die gaan uitvoeren. Op 1 juli was het Kitty Kotti. Op die dag wordt herdacht en gevierd dat de slavernij is afgeschaft. Dat gebeurde op meerdere plekken in Nederland. In dit park kwamen mensen bij elkaar voor de landelijke herdenking. Er werd een minuut stilte gehouden. En er werden kransen gelegd bij een monument. Bij de herdenking waren veel mensen van wie de familie de slavernij heeft meegemaakt. Ja, het raakt mij sowieso jaarlijks. Omdat ik toch een binding ermee voel. Omdat het natuurlijk te maken heeft met mijn voorouders. Dus ja, het is toch altijd wel een emotionele dag. Vooral als je naar de herdenking gaat. Maar daarna ben je weer lekker blij. Ja. De jaarlijkse bijeenkomst heet dus Kitty Kotti. En dat betekent verbroken ketenen. Die naam komt van de kettingen, de ketenen waaraan slaven vastzaten. Die ketenen werden verbroken toen de slavernij werd afgeschaft. In de tijd van de slavernij werden mensen uit hun eigen land weggehaald en verkocht als slaaf. Ze moesten op landerijen werken. Dat was zwaar werk. Dit is zo'n plek waar ze moesten werken. Een vrouw vertelt hoe slecht de tot slaaf gemaakten werden behandeld. Je mag bijvoorbeeld niet je eigen naam behouden, je eigen geloof, tradities. Een negatief zelfbeeld werd je ingeprent. Je bent zwart, je bent lelijk, je bent dom. Want ze mochten natuurlijk ook niet lezen en schrijven.
Je bent dus dam en je bent mijn eigendom. Als ze probeerden te vluchten, dan werden ze heel erg gestraft. Werd je betrapt op het willen wegvluchten of je werd betrapt erop dat je was weggevlucht en je werd teruggehaald, dan was er dus zo'n pleintje of een publieke plek waar iedereen naartoe moest komen en je werd gestraft. Er werd bijvoorbeeld de arm afgehakt of een been of je oor. Vorig jaar was het precies 150 jaar geleden dat de slavernij door Nederland werd afgeschaft. Er was het afgelopen jaar daarom extra veel aandacht voor het onderwerp. Er kwamen speciale lessen op school. En er werden boeken en voorstellingen over de slavernij gemaakt. En Kitty Kottie wordt op steeds meer plekken herdacht en gevierd. Zoals hier gebeurt met een optocht. Mensen die eraan meedoen vinden het belangrijk dat iedereen weet wat er in de tijd van de slavernij is gebeurd. En dat we daarover moeten blijven praten. Ook deze vrouw vindt dat. Het is 1 juli, afschaffing van de slavernij. Ja. Meer bekendheid geven, feestelijk. Ja toch? Een Nederlands lied is op dit moment heel populair bij voetbalsupporters in Duitsland. Fans van het Nederlands elftal zingen het vaak op weg naar het stadion. Dat ziet er dan zo uit. De Nederlandse fans zijn in Duitsland om het Nederlands elftal te steunen bij het Europees kampioenschap voetbal. Voor de wedstrijden maken ze er een groot feest van. En dat doen ze dus iedere keer op deze tekst. Mensen in Duitsland vonden het zo leuk om te zien dat ze het gingen nadoen. En nu gaan dus ook Duitse voetbalfans op allerlei plekken van links naar rechts. Die Nederlandse fans die maken een riesige party in Berlijn. Het lied dat de fans zingen is van de muziekgroep Snollebollekers. Die heeft er al jaren veel succes mee in Nederland. De zanger van Snollebollekers is Rob Kemps. En hij is blij dat het nummer het goed doet in Duitsland. Hij heeft het liedje al laten vertalen in de Duitse taal. We hebben nu een Duitse versie uitgebracht. Hoe gaat die? Ja, nacht links, nacht rechts. Ja, meer is het ook niet. Het is zo simpel en zo vrolijk dat ook al bij je Chinees, dat je snapt wat de bedoeling is. Je springt van links naar rechts. In Duitsland denken mensen dat de Duitse versie ook heel populair gaat worden. De Oranje fans hebben de Duitse fans dus enthousiast gemaakt om van links naar rechts te gaan. Of de zanger van Snollebollekes ook voor Duitse voetbalfans gaat optreden, dat weet hij nog niet zeker. Kijk, als Duitsland echt heel ver komt en het zou echt worden gezien als het nummer van het EK en ik zou daar met 1 liedje mogen afsluiten, dan zou ik het natuurlijk wel doen. Maar zolang Nederland in het toernooi is en ik word gevraagd, dan is het gewoon, ga ik gewoon weer op de bus. Nou, die oranje bus blijft nog even in Duitsland, want Nederland heeft dinsdagavond gewonnen van Roemenië en is door naar de volgende ronde van het EK voetbal. In dit journaal ging het over het nieuwe kabinet. De ministers gingen langs bij de koning. We lieten zien hoe de slavernij werd herdacht op verschillende plekken in Nederland. En we vertelden dat een Nederlands lied populair is op het EK in Duitsland. Dat was het voor nu. Volgende week dan is er weer een journaal van de NOS in makkelijke taal. Graag tot dan.